De meeste politici bezieken glad Easter Meijer in campagnetijd, maar net de kandidaatlijstloekers van de PvdA, Lodewijk Asscher en Diederik Samson. Het glade East van de Alversterehal in Ljout jouwt zelfs opties. We halen elkaar niet onderuit. Dat is een van de aspecten van deze strijd, is dat we allebei laten zien wat we kunnen, wat we willen, wat onze plannen zijn en moeten de leden kiezen. Maar we gaan elkaar niet onderuit halen. Beide politici binnen op campagne om zijn PvdA-leden te zoeken om op hard te stemmen. De leden zoenen even Asscher überhaupt meer sissenskip hebben maar over de koers van de partij. Ik denk dat dat ook een van de lessen is die we moeten leren. Dat de vorige keer de coalitie te snel tot stand is gekomen. Om hele andere omstandigheden. Maar ik denk dat bij de verkiezingen in maart het belangrijk is dat we, wat de uitslag ook is, eerst met onze leden en onze kiezers het gesprek aangaan. Wat doen we met de uitslag? Na de rondjes in de ijshal gingen beide kopstikken weer haar eigen waai. Samson naar Kamerbreed en Asscher naar Christelk om daar in peteer te gaan met de Frieske leden. Die het goed daaruit winnen op de komst. Ja, een onderwerp wat er niet aan de orde is geweest en wat volgens mij überhaupt in het debat in Nederland veel te weinig aan de orde komt, terwijl het volgens mij van vitaal belang is het feit dat er een spook door Europa vaart. Een spook van het rechtspopulisme. Ja, ik zie die zorg. Een van de redenen dat ik me kandideer, is dat ik dat niet wil laten gebeuren. Dat is ook een van de redenen dat ik de partij steeds waarschuw. Dit gaat niet alleen maar over, hou je meer van Diederik of van Lodewijk of dat soort flauwekul. Nee, het gaat over, wie gaat dan straks zorgen voor een stevig, links, realistisch geluid. De PvdA-leden kunnen al stemmen. Die stemmerij wordt rond zo'n december. En wils de kaart van Gormdreeg is, ben oren daarna hoe het wel uit. Ik ga voor Asscher. Waarom? Omdat we gaan natuurlijk net z'n volle te kiezen. Ik werk bij de club 5 voor oud. Maar als ik gewoon de ene en jongen de oren zet, dan heb ik toch het gevoel dat als ik Asscher jer, en ik volg het na is ik nog heel bot, dat hij toch meer de man is die gewoon waarom wil naar de sociale waarden in de huidige tijd. En dat Samson toch de man is die makkelijk de compromissen maar ook sluit.